En Astari en Annie, ik wil jullie uitnodigen. Ook even voor degenen die meekijken en luisteren. Annie is de zus van Astari. En Astari gaat haar gewoon vertolken, vertalen. En we gaan gewoon horen wat God te zeggen heeft. Amen. Bidden jullie mee, want ik ben nu voor de eerste keer in Nederlands gaan vertalen. Haleluya. Ya, nama saya, perkenalkan dulu ya nama saya. Ik wil even mijzelf introduceren. Ya, Herliani Pakpahan. Herliani Pakpahan. Ya, dipanggilnya Ani. Want mijn roepnaam is Annie. Ya, adik dari kakak Astari yang paling Ja, kecil. inderdaad, zij is de jongste zus van Astari. Ya, kami 5 bersaudara. We zijn met z'n 5 thuis. Iya, saya yang nomor 5. Dan ben ik de jongste, de 5e. Ya, dia selalu jempol buat kami. Dan saya yang paling kecil. Ya. Dan zij is de kleinste, de jongste. Iya. Ini ke Belanda yang sudah keempat kalinya. Eigenlijk ben ik al de 4e keer hier naar Nederland. Ya, dulu tahun 2000. 2000, jaar 2000. Dan 2003. En daarna 2003. 2007. En dan 2007. Ya. Satu kehormatan buat saya berdiri di tempat ini. Het is een eer voor mij dat ik hier mag staan. Ya, terima kasih buat Pastor Jan. Dankjewel voor Pastor Jan dan de hele gemeente. Ya, sudah memberikan saya kesempatan untuk membagikan. Geef mij een gelegenheid om hier te staan. Ya, kehidupan dan juga sesuatu yang Tuhan taruh di hati saya. Er is iets in mijn hart door God geplant. Ya. Dalam bahasa Indonesia ada pepatah berkata tidak kenal, tidak sayang. In Indonesië heb je ons zo gezegde, als je niet kent, dan hou je ook niet van. Supaya disayang cemat di sini, saya perkenalkan tadi diri saya sendiri. Daarom wil ik mijzelf introduceren, zodat jullie mij goed kenden. Dan gaan ook van mij houden. Ya. Saya lulus di Harvard tahun 2005, teologi. 2005 ben ik klaar met mijn opleiding in theologie. Ya, belum langsung jadi pendeta. Dat ben ik niet meteen als herder of als een voorganger. Ya, Tuhan taruh di hati saya untuk pergi ke Banda Aceh. Hij heeft mij, ik heb het gevoel dat ik ver weg van mijn moeder. Ja. Mijn moeder woont in Jakarta en dan ben ik naar Aceh toe. Dat is nog meer naar noorden Sumatera. Iya, jadi karena saya belajar melayani. Daar ben ik dan los van mijn moeder als voorganger daar dienen. Jadi sebenarnya itu sedang melarikan diri dari Tuhan. Eigenlijk net als Jonas. Lagi di Jakarta, maar teruggeroepen naar het moederhuis in Jakarta, supaya boleh kembali melayani Tuhan. Om daar met het kerk bedienen door te gaan. Di perjalanan saya sendiri ke Belanda yang keempat kali ini, mijn reis hier om naar Nederland toe te komen, banyak belajar di tempat ini. Ik heb zoveel dingen geleerd hier. Ja, khususnya dari Pastor Jan. Voornamelijk van Pastor Jan. En kasih karunia. En ik had het gemerkt dat hij heel veel talenten dan semua pemimpin di tempat ini. Ook van de leiderschap heb ik ook wat geleerd. Saya bersyukur sekali. Ik ben God zo dankbaar. Ya, jadi itu yang saya diberikan kesempatan untuk membagikan firman Tuhan. En dan nu wil ik iets delen met jullie. Dengan tema karunia nubuat itu mudah, dimulai dengan gambar diri. Profiteren begin uit jouw nieuwe identiteit. Dulu saya berpikir bernubuat itu susah. Vroeger denk ik als je profiteren is moeilijk. Ya, karena berpikir bernubuat itu adalah harus orang yang spesial, orang yang khusus. Want ik dacht dat profiteren doen alleen maar speciale mensen. Ya, tapi ternyata di sini
Maar hier heb ik geleerd, diterjemahkan, diajarkan oleh Pastor Yan di sini, heb ik dat geleerd, sangat begitu mudah sekali bernubuat. eigenlijk makkelijk. Ya, di Indonesia saya sudah menghindari bahasa roh, ya kan? In Indonesië ben ik al vermijd van de tongentaal. Karena ada yang tidak mengerti, ada yang menolak, ada yang tidak menolak kan ya. Er zijn zoveel stromingen. De ene gelooft in tongentaal, de andere niet. Ja, die gelooft dat niet. Ya, jadi tapi saya fokus ke, saya lebih nangkap tentang nubuat ini. Dan nu ben ik wel interessant gevonden over profiteren. Ya, nubuat ini berarti adalah sesuatu yang kita ucapkan. Profiteren betekent iets wat je zei. Ya, sesuatu yang bisa kita bisa latih sebenarnya. Eigenlijk kan je beoefend worden. Ya, bagaimana cara melatihnya? Hoe moet je dan beoefenen? Oefenen. Iya. Bagaimana cara melatih bernubuat? Hoe ga je dan oefenen voor profiteren? Dimulai dengan kita mengerti tentang kita. Eigenlijk begin uit wie je bent. Ja. Uit jouw nieuwe identiteit. Genesis 1:20. Ja. Over het gevolte der hemels en over het vee en over de gehele aarde en over al het kruipen gedierte dat op de aarde kruipt. Ya. Di sini dikatakan Tuhan menjadikan manusia. God heeft mens gemaakt Menurut gambar dan rupa Tuhan. Zoals zijn beeld. Ya. Di sini saya bertanya apa yang menjadi serupa dengan Tuhan? Dus vraag ik me af, wat is eigenlijk onze gelijkenis met God? Apa bentuk kulitnya? Of misschien de bentuk kleur of rambutnya? zo? Of Di sini dikatakan bahwa waktu kita bicara dan banyak belajar, ternyata saya menangkap bahwa yang menjadi serupa dengan gambar Tuhan adalah onze geest. ya, roh kita serupa dengan Tuhan. Onze geest is hetzelfde met God. Ini adalah sesuatu yang saya mau bagikan bahwa waktu kita belajar bernubuat, Dus als wij leren over profiteren, kita mengerti Tuhan awal menciptakan kita, rohnya kita serupa dengan Tuhan. dus hier leren wij dat onze geest is hetzelfde met Gods geest. Ya. Serupa itu berarti Tuhan sudah kita diciptakan Tuhan tubuh, jiwa dan roh. We weten al dat God heeft ons gemaakt, geest, ziel en lichaam. Ya, yang Tuhan ciptakan serupa dengan gambar Tuhan adalah roh kita. Dus wij zijn gelijk met God, dat is onze geest. Itu yang Tuhan berikan buat kita. Hij heeft dat aan ons gegeven. Jauh sebelum dosa ada. Ver voordat de zonde bestaat. Jauh sebelum kejatuhan manusia. Ver voordat Adam en Eva vallen in de Kita zonde. diciptakan segambar serupa dengan Tuhan. Wij zijn even beeld. Onze beeld naar Gods gelijkenis. Nah, contohnya seperti kita bermain puzzle mungkin. Kalau kita je hebt zo'n spel puzzel. Ya, awalnya kita lihat bentuk aslinya. We hebben dan de originele teken gezien voordat we gaan beginnen, door de puzzel. En daarna gaan we dan door elkaar, zodat wij weer beginnen. Baru kita bisa berantakan ya. En dan gaan we door elkaar die stukje van de puzzel door elkaar schudden. Baru kita bisa susun kembali. En daarna gaan we weer opnieuw, zoals de teken van de originele. Ya, waktu kita mau belajar bernubuat, toen wij dan profiteren aan het oefenen, kita tahu bahwa awal Tuhan ciptakan, van in het begin ons gemaakt, roh kita serupa dengan Tuhan. Onze geest is gelijk zoals God heeft. Ya. Yang kemudian ayat 31, kita baca ayat 31. En dan van Genesis 1 vers 31. En God zag alles wat hij gemaakt had en zie,
het was zeer goed. Toen was het avond geweest en het was morgen geweest, de 6e dag. Jauh sebelum kejatuhan manusia, Ver voordat de mensen vallen aan de zonde, Bapa melihat semua ciptaannya sungguh amat baik. God heeft alles gezien. Het was zeer goed. Inilah cetak, kalau saya berkata itu blueprintnya Tuhan, cetakan awalnya. Dus eigenlijk hoe noem je cetakan? Momentje. Je hebt als een koekje maakt, dan moet je toch een, die vorm. De vorm van als je koekje maakt, de vorm. Ja, de vorm. God heeft ons gevormd, goed, zeer goed. Ya, jadi sungguh amat baik. Het was zeer goed. Jauh sebelum apapun yang terjadi, hal-hal yang buruk di dalam dunia ini, Het was ver voordat de slechte dingen gebeuren. Tuhan melihat bahwa semuanya sungguh amat baik. Het is al gezegd en opgeschreven dat het is zeer goed. Jadi ini yang satu hal yang kita baru ingat, bahwa segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kita, semua sungguh amat baik. Eigenlijk, als we terug naar God, alles wat wij mee kunnen maken of meemaken, is eigenlijk goed in zijn ogen. Sesudah itu mungkin ada dosa terjadi. Daarna kwam zonde in het leven van het mensen. Ya, kita buka Roma 3 ayat 23. Dat staat in Romeinen 3 vers 23. Baca bahasa Belandanya aja. Romeinen 3. Ja. Volgens mij heeft broer heeft sneller dan ik. Romeinen 3 vers 23. Want allen hebben gezondigd en verderven heerlijkheid God. En derven de heerlijkheid God. Ya. Di sini dikatakan bahwa semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. En hier staat het dat allen heeft al gezondigd en derven de heerlijkheid God. Ya, dalam bahasa Yunani dosa adalah harmatia. In de Grieks heb ik geleerd dat zonde is harmafia. Harmatia artinya meleset atau melenceng. Harmafia is eigenlijk de doelmis. Ya, jadi waktu Adam dan Hawa jatuh dalam dosa, toen Adam en Eva vallen in de zonde, seluruh dunia, dus de hele wereld is ook vervloekt. Apa yang jadi kehilangannya dalam manusia itu? Wat missen ze? Wat zijn ze kwijt? Roh penuh kemuliaan Tuhan. Dat is de geest die vol met heerlijkheid. Dan akhirnya dipulihkan di dalam Yesus Kristus. En daarna Jezus heeft ons hersteld. Ya, kita baca dari ayat 24 dan 25. Hetzelfde, sama ya? Sama. Okay. Romeinen 3 vers 24 en 25. En worden om niet gerechtvaardigd uit zijn genade door de verlossing in Christus Jezus. Hem heeft God voorgesteld als zoenmiddel door het geloof in zijn bloed en zijn rechtvaardigheid te tonen, daar hij de zonden die tevoren onder de verdraagzaamheid Gods gepleegd waren, had laten geworden. Ya, kita buka lagi ya, Yohanes 19 ayat 30. En Johannes 19 vers 30. Toen Jezus dan de zure wijn genomen had, zei hij, het is volbracht. En hij boog het hoofd en gaf de geest. Ya, di sini dikatakan sudah selesai. Hier staat, het is volbracht. Ya, dalam bahasa Yunaninya tetelestai. In de Grieks, zo hoort het, zoals zij zei. Sudah genap. Het is volbracht. Ja. Sudah genap semua di kayu salib. Het is volbracht aan het kruis. Semua dosa kita sudah dianggap lunas. Dus de hele zonde
van ons en van de hele wereld is al betaald. Maka kita bisa berkata, kita bisa bernubuat buat diri kita dan buat orang lain. En daarom onze identiteit is hersteld. Dan kunnen wij profiteren voor onszelf en ook voor anderen. Ya, semua dosa kita sudah selesai. Onze zonde is al klaar. Iya, jadi kita bisa melakukan hal itu buat lingkungan kita, buat pekerjaan kita, buat keluarga kita. Dus kunnen wij dan profiteren voor onszelf. Begin met jezelf. En dan voor je gezin en voor je werk en ook waar je bent. Ya, ini yang dua hal yang untuk berkata bahwa semua sudah dilakukan Tuhan di kayu salib. Het is inderdaad alles al gedaan door Jezus Christus aan het kruis. Amin. Kita bisa bernubuat dengan janji-janji Tuhan dalam kehidupan kita. Wij kunnen profiteren vanuit belofte van God zelf. Ya, satu sedikit cerita boleh? Ik wil even verhaal vertellen. Ja, mag. Boleh. Silakan. Ya, oke. Hari Rabu akan pulang ke Indonesia. Ik ga woensdag dan naar huis, naar Indonesië, waar ik vandaan kom. Lebih spannend pulang ke Indonesia daripada khotbah sesungguhnya. Ik vind spannender terug naar Indonesië dan hier staan. Ja, menghadap di sini enak. Hier is zo relax, tidak lekker eten, lekker slapen. Ya, tidak melakukan tugas penggembalaan. Ik hoef niks te doen behalve de opdracht van mijn grote zus. Kalau sudah memikirkan pulang, wah gimana. En dan straks kom ik terug naar Indonesië, dan ik zie al tegen met alle dingen die ik moet doen. Ya, tapi saya belajar untuk bertanya sama Tuhan. En dan vraag ik aan God, apa yang harus saya lakukan Tuhan? Wat moet ik dan doen, God? Ya, semua sudah selesai kata Tuhan. En Jezus zei, het is al volbracht, het is al klaar. Buat hidupmu simpel. En maak je leven simpel, diajarkan eenvoudig. Tuhan kalau kau bawa jaket jas hanya 2. En je hoeft niet zoveel meenemen uit Nederland. Semua pengen dibawa dari Nederland Want ini ik ke wil Indonesia. graag alles eigenlijk meenemen uit hier. Tapi tidak bisa, hanya 25 kilo saja. Dus God zei, nee, je hoeft niet alles mee te nemen, want je mag alleen maar 25 kilo. Jadi saya belajar untuk bertanya kepada Tuhan. Dus vraag ik aan God. Ya, mungkin tinggalkan sepatu yang tidak perlu dibawa, tidak usah dibawa. Dus ik moet leren eigenlijk prioriteit stellen. Yang dibawa adalah semangat ya dan doa. Dus God leert me dat ik dan meenemen de passie wat ik hier meemaakte, wat ik hier gekregen heb, en dan gebeden. Ada banyak janji Tuhan di dalam kehidupan Er zijn heel veel beloften van Ada God banyak voor hal-hal ons. yang bisa kita baca, kita dengar di setiap hari Minggu. En er zijn zoveel woorden uit het Bijbel of uit zondagpreek die wij kunnen krijgen. Kalau di Indonesia kami berkata harus ke gereja, Pastor. In Indonesië heb ik altijd gezegd, je moet wel naar de kerk gaan. Iya. Kalau di sini katanya tidak. Pastor yang bilang tidak pernah. Kalau Tuhan suruh ke gereja. Maar hier heb ik geleerd, ik mag niet meer zulke dingen doen. Ja. Want God nodigt jezelf uit. Iya. Kalau di Indonesia, kamu harus ke gereja. Want als ik zie een van de lied Nanti niet gekomen, dan ga ik dan komen en dan zeg ik ja, of bellen, ja, je moet wel naar de kerk gaan, hè? Ja. Jadi saya belajar relax. En nu leer ik wel relax. Ik hoef helemaal mensen niet meer uitnodigen, maar God nodigt hunzelf uit. Amin. Itu yang saya bisa bagikan, bahwa hidup di dalam anugerah Tuhan itu luar biasa. Dit wil ik wel delen, want leven onder de genade van God is zo goed, zo relaxed. Kita bisa angkat janji Tuhan dalam kehidupan kita. Wij kunnen leven uit de belofte van God. Dan itu bisa membuat nubuat buat hidup kita. Dan die woorden of die belofte kunnen wij als profetie atau dengan kehidupan kita, masalah kita. Alles wat je meemaakt in dagelijks leven of je problemen. Ya, amin. Kita buka dalam kedua Korintus 4 ayat 16. 2 Korintus 4 vers 16. Daarom, 2 Korintus 4 vers 16, daarom verliezen wij de moed niet.
Maar al vervalt ook onze uiterlijke mens, nochtans wordt innerlijke van dag tot dag vernieuwd. Ya. Nubuat yang bisa kita lakukan, kita berdiri di atas ayat firman Tuhan ini. Profiteren betekent levens spreken uit het woord. Ja. En dat kan ook van deze woord. Bahwa tubuh kita mungkin semakin hari semakin lemah. Inderdaad, onze lichaam wordt van de dag vervalt. Tapi Of- manusia batinia kita dibaharui dari hari ke hari. Maar je innerlijke van dag tot dag vernieuwd. Ini sebuah nubuat yang bisa kita katakan Dit kunnen wij uit deze woorden kunnen wij ook voor onszelf profiteren. bahwa roh kita terus dibaharui dari Dat- hari ke hari. Dat je geest elke keer weer vernieuwt van dag tot dag. Iya, Paulus sudah mengatakan itu bahwa kita manusia batin kita, Dus Paulus zei, de innerlijke, ya, itu yang membangun hubungan kita dengan Tuhan. dat kunnen we hebben die connectie met God zelf. Itulah tempatnya Roh Kudus dalam kehidupan kita. Die geest is eigenlijk, onze leven is eigenlijk de plek waar de Heilige Geest woont. Ya, amin. Itu Roh Kudus yang terus membaharui hati kita, lingkungan kita, keluarga kita, dan segala hal dalam kehidupan kita. Dus de Heilige Geest gaat je elke keer weer jou vernieuwen, je geest vernieuwen, zodat jij tegen de anderen Ya. goede situatie omgaan. Dari di dalam ratapan, saya tidak usah kita baca, ada kata-kata bahwa kasih anugerah Tuhan baru setiap hari. In andere Bijbeltekst staat de genade van God is elke dag weer opnieuw. Ya. Elke dag weer opnieuw. We hebben ook een lied van, hè? Kita bisa komunikasikan dengan Tuhan setiap hari. We kunnen met God communiceren. Ya. Dan ini yang membuat kita terus merasakan anugerah Tuhan dalam kehidupan kita berlimpah-limpah. Dit voelen wij dat het elke keer weer, als je vernieuwd wordt, je voelt die genade meer en meer in je leven. 1 Korintiërs 6, vers 19. Ya. Of weet gij niet dat uw lichaam een tempel is van de Heilige Geest, die in u woont, die gij van God ontvangen hebt, en dat gij niet van uzelf zijn. Ini diingatkan oleh kakak waktu saya diajak pergi ke Spanyol oleh Rananta. Ik werd gevraagd door mijn vriendin mee naar Spanje. Saya ragu untuk pergi atau tidak. En deze tekst heeft Astari laten herinneren, want ik was twijfelen of ik wil mee of niet. Ya, diingatkan bahwa kau kemanapun kau pergi, kau membawa bayi Tuhan. En ze zei tegen mij, maakt niet uit waar je bent. Ver van je grote zus of ver van jouw broers. Saya pikir Jij bent de tempel van de geest. Ja. En je neemt dat gewoon mee. mau pergi ke tempat yang baru, En ik ga weer op een nieuwe plek. ke tempat orang yang baru yang belum saya kenal. En dat ook nog het huis is van de schoonouders van de vriendin. Dus ik ken hun niet. Tidak ada dalam pikiran saya untuk pergi ke Spanyol. En dat had ik ook nooit gedacht dat ik naar Spanje kon gaan. Iya, agak ragu dan takut untuk pergi ke sana. Ik twijfel en ook ik voel me die angst. Want alweer opnieuw mensen ontmoeten die Iya, bahwa kakak mengingatkan ayat ini. En dan ik zou niet weten hoe moet ik met hun communiceren. Maar Astari heeft dit vers laten herinneren. Kemanapun kau pergi, ada kemuliaan Tuhan dalam hidup kita. Maakt niet uit waar je gaat. Je neemt de Heilige Geest mee. En zijn heerlijkheid is ook via jou. Mereka menyambut mertua dari Rananta. Dus de schoonouders van de vriendin heeft mij verwelkomen. Hari pertama, hari kedua, sampai hari ketiga. Tot de derde dag. Dan hari ketiga berkata, saya pikir kita sudah kenal, kamu dengan Nanta sudah kenal lama. Oh, dus de opa, we noemen opa. Ik dacht dat je Rananta en jij al zo lang kende. Nee, saya baru kenal mungkin baru 3-4 kali. Nee hoor, ik heb haar
pas 3 of 4 keer ontmoet. Iya, terus saya mau tidur, saya bertanya sama Tuhan, kenapa Tuhan kok mereka begitu menyambut dengan penuh sukacita? Dus ik vroeg aan God, waarom zijn ze zo blij, vol met blijdschap om mij te verwelkomen? Karena ada Roh Kudus di dalam diri kita. Omdat de Heilige Geest zit in je Dia, en de mensen zijn blij om jou Tuhan te zien. katakan, dia sedang menyambut aku, kata Tuhan. God zei eigenlijk, als zij jou verwelkomen, verwelkomen mij ook. Ya, jadi dimanapun kita berada, Maakt niet uit waar je bent. bahwa ada Roh Kudus dalam kehidupan kita. De Heilige Geest zit in je Dia yang membaharui hari kita demi hari. en maakt je geest vernieuwen. Ya, akhirnya saya pulang dengan penuh sukacita. Toen ben ik naar huis met vol blijdschap. Ya, karena merasakan bahwa ayat ini begitu luar biasa. Door dit vers heb ik echt weer opnieuw belevenings Karena mogen anugerahnya hebben. Tuhan. Door zijn genade. Amin. Oke, kita baca Mazmur 139. Psalm 139 vers 14. Ik loof u, omdat ik gans wonderbaar ben toebereid. Wonderbaar zijn uw werken. Mijn ziel weet dat het zeer wel. Ya, ini saya berkata bahwa ini nubuat yang bisa kita katakan kepada diri kita dan orang lain. Dit is, heb ik dat geleerd, profiteren voor tegen mezelf. Bahwa setiap kita, kejadian kita dahsyat dan ajaib. Dat het dagelijks leven of wat gebeurtenis die leven komt, is eigenlijk wonderbaar. Kita harus benar-benar menyadarinya. Dus wij moeten eigenlijk bewust mee. Ya, bahwa kita semua punya sesuatu yang unik dalam kehidupan kita. Dat iedere persoon heeft uniek in zijn leven. Mau seperti apapun orang itu, Maakt niet uit hoe eruit ziet. bahwa kita diciptakan Tuhan begitu dahsyat dan ajaib. Dat God heeft jou gemaakt met wonder en ja, geweldig. Ayat ini yang membuat saya rasa percaya diri dalam kehidupan Tuhan. Deze woorden maakt mij zelfvertrouwd omhoog. Kami tumbuh dengan begitu, ada kemiskinan, intimidasi di Indonesia. Wij zijn gegroeid in Indonesië toen mijn vader en moeder besloten om zijn werk te doen, zijn wij alles kwijt. Ayat ini yang mengangkat saya bahwa kejadian saya, Tuhan menciptakan saya dahsyat dan ajaib. Maar dit woord heeft mij geleerd, alles wat hij maakt en alles wat mij meemaken is eigenlijk wonderbaar. Ini gambar diri yang harus kita miliki setiap kita. Dit is de identiteit wat je eigenlijk moet koesteren. Bahwa kita begitu wonderful, begitu luar biasa. Dat jij een wonderful bent, dat je geweldig iemand in Jezus Christus. Unik dan spesial. Dan jij bent ook uniek en speciaal in Jezus Christus. Ya, bahwa dimanapun kita berada, maakt niet uit waar je bent. Bahwa Tuhan ciptakan begitu dengan begitu terperinci kalau kita baca ayat 1 sampai yang ke-13. God heeft jou gemaakt met details. Ya. Jadi tidak ada lagi orang yang berkata Tuhan tidak punya tujuan dalam kehidupannya. Als je dat goed leest in Psalm 139, daar staat dat zo details hoe hij jou maakt. Tuhan punya tujuan dalam kehidupan hij kita. heeft echt een doel in jouw leven. Ya. Itu yang boleh kita angkat dalam kehidupan kita bahwa Tuhan itu dahsyat. Saya diciptakan Tuhan dahsyat dan ajaib. Als je dat focus de Psalm 139, tidak ada yang je wordt door God berfungsi. Je wordt door God heel wonderbaar gemaakt. Amen. Jesaja 9 vers 5. Want een kind is ons geboren, een zoon is ons gegeven en de heerschappij is rust op zijn schouder. En men noemt hem wonderbare raadsman, sterke God, eeuwige Vader, vredevorst. Ayat ini berkata bahwa Yesus adalah penasehat ajaib, Allah yang besar, Bapa yang kekal dan Raja damai. Hier, Jesaja heeft echt geprofiteerd dat Jezus is een wonderbare raadsman, sterke God, eeuwige Vader, vredevorst. Itu ada di dalam kehidupan kita. En
ik mag het zeggen dat Hij leeft in jou. Ya, Tuhan sudah berikan dalam kehidupan kita. Hij heeft jou in jouw leven gegeven. Kita bisa membangun orang lain, menasihati orang lain. We kunnen andere mensen vermannen en ook steunen, Membawa damai dimanapun kita berada. bemoedigen en vrede meenemen naar die mensen. Depan kita. De donkerheid gaat echt weg van jouw leven. Jalan buntu akan terbuka. En de gemaakt. Sehingga kita bisa bernubuat dengan tidak begitu susah sekali. Dus daarom kunnen wij profiteren. Bernubuat itu mudah. Het is wel makkelijker nu Waktu geworden. kita belajar mengerti akan gambar diri kita di dalam Als je kehidupan weet kita. jouw identiteit in Christus Jezus. Agak sulit buat saya. Hij heeft mij gevraagd om te profiteren, maar ik vond het zo moeilijk. Iya, tapi waktu saya langsung apa yang Tuhan taruh itu saya bicara dengan Pastor Ian. Maar nu leer ik wat God in mijn hart neergelegd, dan zeg ik Saya gelijk. bertanya gimana caranya bernubuat Tuhan. En daarom was het voor mij iets nieuws. Hoe ga je dan profiteren? Hoe ga je Harus dan... mengerti dulu bahwa Tuhan ciptakan kita segambar serupa dengan Tuhan. Dus God heeft mij weer geleerd, je moet echt weten je plek, je identiteit. Want Hij heeft jou gemaakt gelijk met God. Ya, bahwa Tuhan taruh rohnya dalam kehidupan Dat kita. Hij, zijn geest is al in je leven geplant. Di dalam diri Yesus ada dalam diri Via kita. Jezus Christus heeft hij dat gedaan. Kesimpulannya, Dus nubuat tidaklah susah. Dus profiteren, heb ik hier geleerd, is niet moeilijk. Harapan saya, Mijn praktekkan doa ini tiap hari dalam kehidupan kita. Dan herhalen, beoefenen in je gebed. Salah contohnya kalau saya lagi bercermin, berkaca. Als ik mijzelf kijk naar de spiegel. Ya, bahwa wow, Tuhan ciptaanmu luar biasa. Dan zeg ik tegen de spiegel, mijn spiegelbeeld, wauw, God, u bent wonderbaar. Ya, amin. Amin. Supaya kita belajar berkata bahwa Tuhan yang bekerja dalam kehidupan kita. Dus eigenlijk, je oefent weer hoe God jouw leven redt. Biarkan kuasa Tuhan bekerja dalam kehidupan Dat zijn kita. kracht en zijn macht leven via jou. Dengan iman kita berkata, Met geloof zeg je dan, bisa, ya, boleh? ja silakan. Oké. Mag wel hè, nog de tweede keer. Kami fotonya belum di. Er zijn wel foto's zometeen. Ja, Oké. kamu bilang aja. Iya, kami beribadah di Cengkareng, Jakarta Barat. Wij zijn kerk in West Jakarta. Dari tahun 83. Vanaf 1980 Jadi dari Bapak dan Ibu kami. is opgericht door mijn vader en moeder. Bangunan awalnya kecil. En begon met kleine gebouw. Ya, kemudian tahun 2000 sudah cukup besar. In jaar 2000 is groter geworden. Jadi 20 kali 10 meter. 20 bij 10 meter. Ya, jadi kami tinggal di daerah yang Jakarta irigasinya cukup tidak bagus. Door te veel mensen omheen. Jadi sudah merusak bangunan. De irrigatie zijn slecht geworden en dan heel veel sering schade. banjir. En daardoor heel veel, bijna elke jaar Setiap overstroming. hujan pasti banjir. Dus als het regen is, dan voel ik me spannen. Ya, terlebih dari 2012. Vanaf 2012. Ya, jadi saya pribadi mau merenovasi gereja ini. Mijn persoonlijk had ik gegod, zei ja, dan moeten we toch iets doen voor dit gebouw. Ya. Saya hanya berharap untuk mohon doanya di tempat ini. Wilt u dan voor dit bidden, want ik heb het gemerkt, dat is niet alleen maar uit Nederland, moet ik ook uit mensen uit Indonesië stimuleren. Ya, supaya, en ook vooral de gemeente. Oke, supaya Tuhan yang boleh campur tangan. Ik bedoel gemeente, niet gemeente van, maar de gemeente. Bouwen. Mayoritas Muslim di sana.
Als jullie weten, dat is majoriteit. Kalau Maar dat kunnen wij dan niet een plek krijgen. ya, ini dalamnya, ini gambarnya anak-anak En sekolah er zijn ook minggu. activiteiten, dat is de zondagschool op Ja. de grond. Ze vinden heerlijk op de grond. Ya. En de activiteiten hier in de... dus door de week wordt als een school gebruikt. En zondagschool en zondag is kerkdienst. Ya. En zij is niet alleen maar pastor, maar zij is ook teacher Annie. Iya. Jadi banyak hal yang harus saya lakukan di sana. Want we hebben gemerkt, Ini baptisan masih harus di luar. dus, de doopdienst wordt ook Ja. in Nah, baptisannya bak is ook kapot Ja. door overstroming. ya ini anak-anak yang sudah lulus TK. En dit is de peuterspeelzaal die klaar zijn. Dan krijg je ook zo'n plechtigheid, zeg maar. Zien jullie de uniform? Iya. De uniform kwam ook van ons, van de kerk. Van de dingen, ja. En vooral de schoenen. Oke. De schoenen zijn niet zoals hier. Zij komt hier een paar jaar later. Loh, jouw schoenen is het nog? Is niet kapot? Nee. 3 maanden door die warmte snel kapot. Ja, dus heel ander klimaat. En daarom steunen wij door meestal door koekjes bakken en of eten verkopen, meestal via mij, maar via naar de collega's. Dan kunnen wij dan steunen. Want we hebben gemerkt, juist door de kinderen, die moslimkinderen, en dan in de kerst komen ze ook, en onder andere het is niet veel, 1 of 2 Jezus aannemen. Amen. Het is niet gigantisch, want zij is zo eenvoudig zoals ik. Het is niet dat je in tribune mag staan. 1 tot 2, 3. Dus wij gaan ook haar steunen, want zij is alleen. En ja, dan voelt ze soms onzeker. Maar hier heeft ze geleerd, door de profiteren, heeft ze geleerd, dat begint met mezelf. Hè? Ja. Bij jezelf en daarna pas de anderen. Dus ik verwacht niet meer van andere mensen, maar verwacht alleen maar van mezelf. Amen. Mooi hè? Ja. Oké. Itu aja Bu? Iya. Dat was het? Iya. Oke, harapan saya, Mijn hoop, doanya buat saya pribadi, blijf bidden voor mij, vooral als persoonlijk. supaya Tuhan bukakan donasi-donasi untuk merenovasi gereja ini. Dat God mij helpen om de mensen te benaderen Ja. daar in Indonesië. Oke. Ja, Ya, oké. Tuhan memberkati kita semua. Amin. God zegen ons. Tot ziens. Wat heerlijk om te zien dat God gewoon zijn werk doet. En we weten al heel lang over profiteren. Maar wat heerlijk dat je met elkaar ontdekt, profiteren uit je eigen. En ik vond waar we van dag tot dag vernieuwd worden door God zelf, door de Heilige Geest. En eigenlijk wat ik erg graag wil, want dat was de boodschap van Annie. Als je vandaag profeteert, dan profeteer je vanuit datgene wat je op dit moment ontdekt hebt vanuit God. En morgen is dat weer vernieuwd. Overmorgen is dat 2 keer vernieuwd. Want je wordt van dag tot dag vernieuwd. Vind je dat niet fantastisch? En eigenlijk vind ik het zo mooi, als ze hier komt te spreken, dat ze eigenlijk ook even vertelt, God heeft me aangeraakt. Amen. En ik denk dat een hele goede zaak is. Wat ik eigenlijk zou willen, we hebben net ook even gezien
Hey, wat er in haar eigen situatie is, in het kerkgebouw. Heel veel doet ze voor de kinderen. Ook door de week, en zaterdags, dat hoorden we net. Ben je hier en je denkt, nou dat is eigenlijk nog nooit gebeurd. En dat hebben we eigenlijk altijd heel bewust gedaan. God is gewoon degene die het voor jou vraagt. En als hij het niet vraagt, dan is het ook goed. God die wil gewoon dat we vrij zijn. Wat ik vandaag graag zou willen, en ik weet dat God dat ook wil, we willen Annie gewoon ondersteunen. En dat doen we eigenlijk al een aantal jaren. Gewoon in het contact, natuurlijk via Astari. En ik wil graag dat we een aanbiddingslied aanzetten en dat we gewoon de Vader vragen, Heer, wat wil u meegeven? Maar ik wil het wel erg graag dat je het gewoon aan God vraagt. Hij gaat het niet doen omdat wij het zeggen, maar doet het gewoon in wat Hij in jouw hart legt. Ik dank u wel, ik prijs u naam voor het woord. En ik dank u dat er grote overwinning daardoor ontstaat en in ons, maar ook in Indonesië. We zijn dezelfde gemeente, één Vader, dat ben u zelf. Vader, want er is wereldwijd één gemeente, één koninkrijk. En dat zal zegevieren. Daarom willen we u groot maken, willen u aanbidden, willen u eren. Vader, ik dank u wel, ik prijs uw naam, ik eer u koning, in de naam van Jezus. Dank u, koning. Dank u.